Ja, wordt stil van, toch? Ik vind het verschrikkelijk. Dit had niet mogen gebeuren. Dit is gewoon zinloos geweld. En hier houden wij absoluut niet van. Ik ben er wel van geschrokken, maar ik had het ook al wel de vermoeding wat op het nieuws was geweest dat is misschien verder zouden trekken door Limburg. Ik kan het niet begrijpen. Ik kan het gewoon niet begrijpen dat ze het gewoon doen om alles te vernielen. Dat is gewoon het probleem hier. Wat doet het met u? Heel veel. Ja, het maakt me bang. Ook voor de toekomst, wat er nog gaat gebeuren, je weet het niet. Maar ik vind het echt schande. Ja, ik had een beetje gehoord zo van dat ze ging verzamelen, maar dit gaat te ver. Ik zat gisteren dan zelf thuis op de bank, kreeg van allerlei Snapchats binnen. En Wat stond er in die Snapchats? ja, namelijk hoe hier allemaal de wijk wordt geterroriseerd. En, ja. Ik was even snel om de hoek gaan rennen, want ik hoorde alleen maar bam bam. Ik ging over hier kijken, er stonden 100 man allemaal. Maar daarna was ik weer naar huis en toen ging ik uit de zolderraam kijken. En ik zag ook bij de boorrent, daar bij de rotonde, daar waren 4 politieagenten en er renden 100 man op af. En dan moet je terugtrekken. Wat zou eraan moeten gebeuren? Nou, ik denk hardere maatregelen. Klaar. Hard straffen, meteen. Vooral ralskoppers, echt. Denk je dat het vaker gaat gebeuren? Verbaast me niet als ze nog een keer gebeurt, laat het zo zeggen.